Stones Beatles Battle. Ook dit jaar toeren we weer door Nederland en België. Of course, we are in the Beatles camp, aren't we? Yeah, Beatles music is always better. Whatever he's gonna say, Absolutely. we disagree. Yes, absolutely. Ik ga natuurlijk voor de Stones, die lekkere opzwepende Stones muziek. Daar ga ik voor. I will name. Stones versus Beatles Battle. Voor wie ben jij?